Yo gasten, GameBoz hier. Welkom bij een zieke Clash Royale video. Vandaag gaan we proberen de 12 overwinningen te halen. Niet in een gewone uitdaging, maar in een zieke speciale uitdaging. Een mini verzamelingstoernooi. Ik heb momenteel al 9 overwinningen en ik heb nog maar 2 keer verloren. En ik mag nog 3 keer verliezen en ik moet nog 3 keer winnen. Dus de kans is best wel aanwezig dat we gewoon de 12 overwinningen gaan halen. Dan krijgen we een legendarische kist. We krijgen hier nog een bliksemkist, 3 legendarische rel token en hier nog een legendarische rel token. Dan moet ik natuurlijk wel 500 edelstenen betalen, maar ik heb die edelstenen al gekocht. Dus we gaan hoe dan ook die rewards claimen. Dus dat gaat super nice worden. Het is alleen de vraag, ga ik het halen of niet? Maar dat krijgen jullie deze video te zien. En in deze video krijgen jullie ook al de rewards te zien. Dus dat gaat super nice worden. En als jullie trouwens allemaal zin hebben in deze video, smash dat duimpje omhoog. 2000 likes op een Clash Royale video zou een keer heel awesome zijn. Meestal halen we wel de 1000 likes. 2000 likes is net wat moeilijker. Want een Clash Royale wordt de laatste tijd wel weer wat beter bekeken. Maar 2000 likes, dat is gewoon best wel speciaal op zo'n video. Dus het zou heel awesome zijn als we dat nu wel gaan halen. Maar ik ga eerst trouwens even deze magische kist openen. Die had ik bewaard voor deze video. Ik dacht, ja, die kunnen we beter een keertje openen in een video dan dat ik die voor mezelf open. Maar dan hoop ik dat we er een legendarische kaart uit gaan krijgen. Goblin Ton is trouwens chill, want die kan ik bijna upgraden naar level 12. Dat vind ik echt een hele chille kaart. Daar heb ik nog 15 van nodig. Aardbeving ook prima, dat is redelijk nieuw. Die heb ik nog niet heel hoog level. We krijgen Woede en helaas geen legendarische. We krijgen de Prins, wat op zich ook een prima kaartje is. Dus zeker tevreden met dit kistje. Ik kan deze trouwens even claimen. En deze kan ik ook claimen. Hebben meteen wat punten erbij voor de epische kist. Maar laten we maar niet te veel lullen verder. Laten we maar gewoon lekker een potje gaan spelen. Dit is het deck wat ik gebruik. Persoonlijk vind ik het fijn spelen. Ja, ik heb nu in totaal 11 potjes gespeeld. En we hebben er 9 van gewonnen. Sterker nog, we hebben eigenlijk 13 potjes gespeeld. Ik heb 2 keer gelijk gespeeld met dit deck. Dus dat houdt in dat je in totaal 6 minuten aan het spelen bent. En dat niemand een toren weet neer te krijgen. Dat is echt heel frustrerend eigenlijk. Maar ik ga even proberen heel geconcentreerd te spelen. Want ik moet deze potjes winnen. Maar dit zijn natuurlijk wel de moeilijkste potjes. Met de kans, ja, is natuurlijk net iets groter dat je deze potjes verliest. Omdat de tegenstanders wat beter zijn. Maar de Tesla heb ik meteen al fucked up geplaatst. Die had iets meer naar rechts gemoeten. Dus daar baal ik wel een beetje van. Wat gaan we verder doen? Ik zal hier even een mini P.E.K.K.A. bij neerzetten. En dan zal ik hier een heks neerzetten. Die tovenaar is wel een beetje fucked up. Ik zal die proberen te verdedigen met een barbarenton. Om in ieder geval proberen die tovenaar neer te krijgen. Dat zou chill zijn als dat gaat lukken. Lukt nu net niet. Maar uiteindelijk heb ik dit nog best wel prima verdedigd. Weet je, hij is er niet echt door te gekomen. Ondanks dat die Tesla niet helemaal perfect geplaatst was, is dit goed genoeg. A few moments later. Oh shit, ja, oké, nee, nu ga ik verliezen. Dat kan haast niet anders. Shit, ja. Dit was echt fucked up. Ik zag die houthakker in één keer op mijn toren gaan. En nu heeft hij bijna mijn toren neer. Oké, nee, dit eerste potje hebben we dus verloren. Het scheelde helemaal niks of het was gewoon voorbij geweest. Maar, ja, nee, net niet extra tijd gehad. Heeft hij trouwens helemaal geen zap of iets dergelijks? Dan zou ik heel misschien dit nog als gelijkspel kunnen voltooien. Maar dat gaat wel heel lastig worden. We kunnen het zien. Ik zal hier even hier dit neerzetten. Ik zal hier even een zap bij neerzetten. Zap. Ja, oké, hij heeft inderdaad sneeuwbal. Oké, dan hebben we het eerste potje helaas verloren. Bijna gewoon 6 minuten gespeeld en dan verlies je. Dat is echt fucked up. Maar we gaan door met het volgende potje. Weet je wat? De volgende potje speel ik eventjes voor mezelf. Even super geconcentreerd spelen. En hopelijk gaan we deze al winnen. Want ik moet deze winnen. En dan moet je gewoon pure focus spelen. Dus de volgende potje ga ik eventjes niet praten. Nou, het volgende potje gaat een stuk beter. Dit gaan we makkelijk winnen. Ja, dit is nice. 1 toren is al neer. Die andere moeten we alleen nog een beetje verdedigen. Maar ja, ik heb zijn linker toren ook neer, bijna neer. Dus mocht hij mijn toren links neerkrijgen, dan is er eigenlijk nog steeds niet heel veel aan de hand. Dus hoe dan ook, dit potje gaan we winnen. Dus dat is chill. Ja, je kan gewoon niks meer fout gaan. Hier nog even een zappie. En boom, daar gaat ook zijn tweede toren. Easy victory. En dat betekent dat we nu in ieder geval de 10 overwinningen hebben gehaald. We hebben in ieder geval de eerste legendarische rel token binnen. En dat is chill. Maar ik wil heel graag ook die legendarische kist. Maar volgens mij moet ik daar nog 1 keer voor winnen. Ja, dan moet ik hier nog 1 keer voor winnen. Dus ik ga proberen nog dat laatste potje ook te winnen. Die ga ik ook voor mezelf spelen. En dan zien we gewoon het laatste stukje weer. Of ik heb verloren of heb gewonnen. Oké, dit laatste potje is bijna afgelopen ondertussen. We hebben nog 8 seconden. Gaan we dit nog winnen? Ik denk het net niet. Ik denk dat dit weer gelijkspel gaat worden. Oh, dit is super frustrerend. Weer 6 minuten gespeeld. Geen overwinning. Dit is... Oh, dit is zo fucked up. Dan ben je zo lang aan het spelen en je krijgt er gewoon niks voor. Dat is echt heel irritant. Ook geen loss, dat scheelt alweer, maar het is wel frustrerend. Nou, dan gaan we nog een potje spelen.
Oké, nice. Het volgende potje ziet er naar uit dat ik het wel ga winnen. Ik moet nog wel even een van zijn torens neerhalen. Maar dat gaat denk ik wel goed komen, want hij loopt ziek achter qua elixir. Want hij moest een van mijn torens neerhalen. Dus hij had een raket ingezet, vuurbal, dus vet veel elixir natuurlijk verloren. Waardoor ik uiteindelijk win en dan staan we momenteel 11-2. En ik mag nog een keertje verliezen, dus dat is echt super nice. We kunnen nu nog een bliksemkistje openen. Hex is prima, dus die hou ik. Ik ga wel even voor zeldzaam. Dan hoop ik namelijk dat ik een mini P.E.K.K.A. kan krijgen. Dat zou chill zijn. Die krijgen we nu nog niet. Zeppies, we krijgen nu een Inferno-toren. Wat krijgen we tot slot? Een graveyard, dus de... Oh nee, geen graveyard. Dit is natuurlijk die steen, dus dat is iets anders. Maar we moeten nog één potje winnen. Als we dat potje winnen, dan hebben we deze ook nog vrijgespeeld. Maar we hebben in ieder geval die legendarische kist, dus dat is mooi. Maar ik speel nog één potje en dan zie ik jullie weer. En hopelijk gaan we die dan ook eventjes winnen. Dat zou helemaal mooi zijn natuurlijk. Dan hebben we gewoon 12-3. Dat is best wel ziek hoor, voor zo'n uitdaging. Nou, dit is vrij frustrerend. Weer een potje gelijk gespeeld. Ik speel zoveel gelijk, jongen. Ik blijf maar doorgaan. Ik ben nu al een half uur aan het opnemen voor echt maar een paar potjes. Dus we doen dit potje weer en dan zie ik jullie zo meteen weer. Oh man, oh man, oh man. Twee potjes achter elkaar gelijk gespeeld. Dit slaat helemaal nergens op. Ik ben nu ondertussen zo lang bezig met deze uitdaging. Ik heb zeg maar 11 potjes gewonnen. Ik heb 3 verloren. Dat zijn in totaal 14 potjes. Maar daarnaast heb ik 4 potjes gelijk gespeeld. Wat 6 minuten per potje is. Dit is echt bizar. We gaan gewoon doorstrijden. Hopelijk ga ik nu wel gewoon winnen. Dit is echt dikke bullshit, jongen. Nou, we zijn ondertussen volop bezig met het volgende potje. Misschien dat dit de overwinnende aanval kan worden. Ik moet nog een paar hits doen op zijn toren. En dan hebben we gewonnen. Kom op, jongens. Alsjeblieft 1 hit. En dan hebben we gewonnen. Ja. Oh, wat een strijder ben ik toch dat ik dit uiteindelijk heb gewonnen. Wow, yo, dit was ook weer diep in extra tijd. Niet normaal hoe lang ik ben bezig geweest, jongen, om dit allemaal vrij te spelen. Uiteindelijk hebben we 12 keer gewonnen en maar 3 keer verloren. Hoe ziek is dat? En dit kan ik dan vrij spelen. Dit is pas aan het eind van het toernooi beschikbaar. Of volgens mij als je alle losers hebt, zeg maar, dat je alles hebt verloren. Dus wat ik ga doen, ik ga nu zorgen dat ik even 2 potjes ga verliezen. En dan hebben we in ieder geval de overwinningen, die kunnen we kopen. Dat is altijd zo bullshit. Ik wil ze eigenlijk nu kopen, maar dat kan niet. Dus ik ga even 2 keer verliezen en dan kunnen we alle rewards claimen. Maar ik heb het in ieder geval gehaald, dus dat is mooi. Waarschijnlijk denk ik mijn tegenstander nu ook heel wat te pakken. Dus wel ziek nice voor mijn tegenstander. Die krijgt nu gratis overwinning. Terwijl dat we al vet vijf zijn in het toernooi. Maar ik zie jullie zo meteen als we het kunnen kopen. Nou, ik heb er even voor gezorgd dat ik 2 keer heb verloren. En nu kan ik het wel kopen. Ik vind dat zo bullshit. Pas dat aan. En je wil, ja, ik wil het ook gewoon kunnen kopen. Het ziet er toch net wat mooier uit als je zeg maar 3 keer verloren in plaats van 5 keer. Maar maakt niet uit, we kunnen het nu kopen en daar gaat het om. We beginnen met de struikrover. Eerste legendarische kaart die we krijgen. 5000 coins erbij, chill meegenomen. We krijgen nog een epische kist, ook chill meegenomen. Ik hoop dat we de heks krijgen. Dat is een van de kaarten die ik wil upgraden naar maximaal level. Dus die krijgen we ook, dat is chill. En de goblin ton, die krijgen we helaas niet. Maar de heks is altijd super chill dat we die hebben gekregen. Nog een epische rel token, we krijgen nog een bliksemkist. Als het nog niet gekker kan, het kan natuurlijk nog gekker. Want zo meteen komen nog grotere rewards. We krijgen een mini P.E.K.K.A. dus dat is heel chill. Die wil ik binnenkort upgraden naar maximaal level. Skelettenleger is ook prima. Ik zal wel even de gewone zappen. Dan wil ik een gewone kaart die ik al maximaal level heb. Want dan krijg je ook sterpunten er voorbij. Ik heb van alle gewone kaarten al zeg maar het maximaal aantal van. Maar nog niet alle maximaal level. De gunstelingen wel. Dan is dit prima. Dan krijgen we nu weer deze. Weer wat coins erbij. We krijgen nu een reuzenkist. Zoveel rewards, jongen. In verhouding is 500 edelstenen voor al deze dingen echt vet goedkoop. Maar ja, dan moet je natuurlijk wel eerst de 12 overwinningen halen. We krijgen bliksem, koninklijke recruten en de ijsgolem krijgen we ook nog even. Weer een chill kistje, nog een zeldzame rel token, ook chill. En nu gaan we bij de grote kisten komen, want nu hebben we een magische kist en zometeen nog zo'n legendarische superkist. Die zijn echt vet groot. We krijgen nu grafsteen, vuurgeest heb ik maximaal aantal van, mortier ook. Ik zei net al, alle gewone kaarten heb ik een maximaal aantal van. We krijgen weer de heks, heb ik er nog maar 37 nodig. Dan kan ik die upgraden naar maximaal level. Dat is wel een goed idee om die te upgraden. Heb ik net ook de hele tijd meegespeeld. En ik vind de heks zo nu en dan echt chill spelen. Dus ik denk dat ik hem wat vaker moet gaan gebruiken. Ballon, ook prima kaartje. Nu helaas geen legendarische. Maar die gaan we krijgen uit de volgende kist. En dat is natuurlijk deze kist. Dit is de grootste kist die je kan kopen in Clash Royale. Dit zijn zulke chille kisten. Deze maakt niet uit, deze keuze. Nu ga of ik ga voor sterpunten of ik ga voor de aardbeving. Ik ga dan toch maar voor de aardbeving. Want ik wil die gewoon een keertje even upgraden naar level 9. Dat is toch wel wat beter. Eigenlijk wil ik alle levels standaard level 9 hebben. Dus daar had ik er nog wat van nodig. Nu ga ik voor de Inferno Toren. Wat krijgen we als volgende? Maakt ook niet uit. Weer bij de maximaal level. Of maximaal aantal. Krijg weer wat coins erbij. Nu ga ik voor de... Ja, barbarenhut ga ik dan maar voor. Had ik net wat minder kaarten van.
Dit maakt ook niet zoveel uit. Ik ga dan wel voor de Barbariton, omdat dat toch een chille, epische kaart is. Heb ik net ook de hele tijd mee gespeeld. Als ik die ooit een keertje kan upgraden naar maximum level, kan ik hem misschien wel gaan inruilen voor de Lock. Want de Barbariton is misschien net iets chiller dan de Lock. Weet ik niet helemaal zeker. Het heeft allebei natuurlijk plus en minpunten. Maar ik vind hem chill spelen, dus misschien is het wel een idee om die ooit te upgraden. Maar nu, de legendarische. Dit is zo chill. Dan kan je kiezen gewoon. Of we krijgen weer de Bandiet of Graveyard. Ik ga voor de Bandiet. Want die kan ik dan binnenkort een keertje upgraden naar level 12. En die vind ik net wat chiller spelen dan de Graveyard. Dus dan gaan we voor deze. En dan hebben we tot slot ook nog een legendarische Rel token. Wat een zieke rewards waren dit. Echt niet normaal. Heerlijk. En al die rewards hieronder heb ik natuurlijk ook nog kunnen openen. Maar dat hebben jullie niet gezien in deze video. Maar wat ging dit heerlijk. Ik ging echt als een raket. Uiteindelijk heb ik hier, ja, voor deze uitdaging heb ik denk ik 1,5 uur gespeeld. Maar dat komt door al die potjes die ik gelijk heb gespeeld. Maar ik hoop dat jullie hebben genoten. Ja, vergeet natuurlijk allemaal niet dat duimpje omhoog achter te laten. Het kost extreem veel moeite in deze video. In ieder geval extreem veel tijd. Dus support zou mij goed doen. Maar dan was dit het echt. En dan heb ik dus wel nog mijn ding te zeggen. En dat is natuurlijk, ik zie jullie later, bazen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je dit filmpje nou leuk vond, dan vind je het filmpje wat hier komt te verschijnen waarschijnlijk ook wel leuk. Hoogwaarschijnlijk, want het is een beetje hetzelfde soort filmpje. En mocht je nog niet zijn geabonneerd, druk dan even hierop. Dan kan je abonneren op mijn YouTube kanaal. Blijf je op de hoogte van al mijn video's. En word je natuurlijk lid van de Bowser Army. Let's go!